jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Omdat Romke mij zijn poortje tussen de door komt, maar wanneer de beste dokter. Maar daar gaat het vet niet. Zo maar. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Nee, de beste dokter. Klinkt het in de stritten. Wat jij ik nou, Tomke? Wat een gek lood. Oh, Mr. Shen. Een grote vrachtwagen in de stritten. Wat maakt hij hier? Het is de vrachtwagen van een meubelzaak. Ah, wat zou er hier zitten? Ja, nieuwe stoelen of tafels of een bank. Ik weet het net. Je moet maar eens zien wat eruit komt. Brengen ze dat bij u, Cornelia? Nee, ik heb niet besteld. Zeg, hij bleef een eindje verderop staan. Zullen we erin, Romke? Ja, leuk. Tomke draaft gauw naar boeten. Hij liet het door van Romke iepen staan. Maar boeten waait de hudde wien. En de wien die blaast je in de door om. De door giert al wat dicht, maar Romke maakt er nog los. Als de door mij een klap dicht valt, zit Romke zijn poortje ertussen. Hij kan net meer op zijn achterste poortje staan. Romke valt op een groen. Romke, kom nou, we bloest. Maar dan zit de Romke op een groen lezen. Wat doe je nou? We zijn toch bij de vrachtwagen, Sjen? Ik kan niet meer rennen. Die poot zit op zijn zeer. Oh, er komt bloed uit. Cornelia! Cornelia, kom gauw. Romke had bloed. Cornelia jet Tomke roepen. Ze komt dadelijk naar boetenta. Oh, eerme Romke. Als die pootje tussen het doorgaan, kist er nog wel op steen. Cornelia tilt Romke voorzichtig op. Oh, dit liep het net zo best. Ik zal de beste dokter bellen. Cornelia leidt Romke weer op een groendel en ze gaat in de huis. Al gauw komt ze mij de jas om. Waarom? We moeten dadelijk komen, zei de beste dokter. Maar hoe met Romke daar dan in? Hij kan hem eens net rennen. Ik zal hem dragen. Neem Tommy tas bij, Tomke. Ja. Bij de beste dokter moet ze eerst in de wachtkamer wachten. Even geduld, Romke en Tomke. De beste dokter helpt u sabbel op. Cornelia zet Romke op de vlierdel. Oh, wat shotte triest. Er komt nog iemand binnen. Een vrouw, ze draagt een korken. Er leidt een poes in te sliepen. Koeien. Een koeien. Hoi. Misschien met die pootje wel in het klips, Romke. Dat heb ik alles aan. Ja, en dan moet ik in een rolstoel, hè, Tomke. En dan moet Tom mij truwen. Of ik moet naar het ziekenhuis op een bed sliepen. En dan krijg ik cadeautjes. Nou, dat weet ik net. En van die rolstoel weet ik net. Ja, hè, Cornelia. En als ik net meer rennen kan, dan moet ik... Maar verder komt er net. Want de door gaat hier en er komt een man met een hele grutte hoen in. Stil, Wodan! Stil! Wodan af! Vooruit! Lig! Lig! Vooruit, Wodan! Maar Wodan wordt net stil. Hij stiert lood in de wachtkamer te blaffen en de poes in het korken schrikt ervan. Ze wordt bang en ze springt uit het korken. Ze draaft naar Romke en bromt en blaast. Hé, stomme kot, keer mij! Romke wordt lilk op de poes. Hij wil haar voortjaaien. Hij geeft toe Rijn en rent naar haar ta. Hé, voortkat! Hoepelje op! Hé, de kat jouwt Romke een klauw door de neus en dan draaft ze voort. Stomme kat! Ik zal die pakken! Draaft achter de poes op. Onder de bank terug, om de voeten van de meisje heen.
Romke die poort! Maar Romke jet het net. Wodan blaft, Romke blaft, Poes jankt. Het is eerst dit leven. Toch kiet het door hier. De beste dokter. Wat is dit hier? Cornelia, Tomke, de vrouw van de Poes en de baas van Wodan beginnen al je tangeliek te praten. Die man die komt zich in maar die hond. Ik versteer er niets van. Waar is onze beurt? Wij. Ze geeft mij de beste dokter naar een kjemmerke. Nou, vertel eens. Wat is er met Romke? Oh, hij had de poort tussen doorgaan en hij kon net meer rennen. Maar ik denk dat het alweer roer is. De beste dokter beschot de poort. Alleen een zeer plakje. Meer net. Ik zal er een pleister op plakken. Maar ik wil een pleister, dokter. Hoe dat zo? Hast u ook een zeer plak? Nee, maar dan kan ik die op die snuit van die grote hond plakken. Dan meestal wel een hele grote pleister hebben. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Roosje. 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 Dat is nou ietsje harder. Roosje. Dat heb ik toch al gezegd. Roosje. Eén, twee, drie. Bas en Wietske hebben Roesje. Roesje om een fietske. Bas wilde erop rijden, maar het fietske is van Wietske. Ja. Mariek is Joort heel zielig. Ze goelt een beetje, want haar vogeltje is deergien. Dan bedenkt Pier wat om haar te helpen. Ah, Romke. Pier en Mariekes jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Begrafenis. Hoi Marieke. Oh, wat is er met die? Mas goelen. Wie Piet is deer? Piet, ding kanarie? Hoe kan dat nou? Weet ik net. Hij leidt samen deer in de kooi van een meisje. Maar de poort is omheen. Wie is ziek? Nee, dat dacht ik net. Justus zit er nog gewoon te jongen en hij eet en hij dronk goed. En nou is er niet een deer. Goh. Wat jammer nou. Rottig van die. Ja, En wat nou? dus men wil hem in Jiske vet gooien. Maar dat wil ik net. Wat was dan? Oh, ik wil hem begraven. Wil Stom me je helpen? Ja, verzels. Nou dadelijk? Ja, ik haal een mooi plakje uitzocht. Goed. Ik kom eraan. Even later graven de band bij Marieke achter in de tuin een gat onder een mooie rozenstruik.
Zo, klaar. Nou kan de begrafenis beginnen. Begrafenis? Ja, we kunnen er net samen in gooien. Dat vind ik net mooi. Hij maakt hij zek in een kistje. Hast toch net een kistje? Nee. Of... Wacht eens. Bij is mij in de galerie zit wel een kistje. Zullen wij dat hammen? Ja, dat weet ik net. Dus mij is net thuis. Maar ik denk het wel. Ik zou net weten wat ze mij dat kistje maakt. Er zit wel wat in zitten of zo. Kom maar mij. Kunnen we hem de daal lezen? Hast ik een pen en papier voor mij? Wat wil staan? Een gedicht, meidje. Bij een begrafenis jij een gedicht, vind ik. Wilst Marieke het kistje uit de galerie helpt, zit Pier al te dichtjen. Tje. Oh ja, dat is krekgoed. Wat een mooi kistje. En wat zit erin? Boomwol neemt dus met hem dat. Dat broekt ze om beelden mee in te pakken. Krekt strieën? Ja, maar dan wat steviger. Ik had er maar in zitten litten. Dan leidt het lekker zacht. Wij ridder. Ja. Piet? Die leidt nog in de kooi. Ik zal hem pakken. Oh, wat ziet er nog mooi uit. Is er al stief? Hij viel heel zacht en heel licht. Nou, lieve schat. Kist je mooi lezen. Zo. Maar lekker sliepen. Zal ik de kist dragen? En daar stoot dan achter mijn oor inst? Eerste keer om het huis heen en dan naar het graf, ja? Goed. In een liedse optocht van 2 personen brengen ze Piet naar zijn laatste restplak. Als ze het kistje bij het gat bel zet, helpt Pier het gedicht uit de boezem. Een gedicht. Voor Piet. Die hier ligt. Verstaat hij wel Nederlands? Hij is dier. Oh ja. Lieve Piet. Wij hebben veel verdriet. Omdat je bent doodgegaan. Maar wat doen we eraan? Je woonde in een kooi. Dat was niet zo mooi. Maar je had een goed leventje. Ook al duurde het maar eventje. Je kunt u niet meer zingen. Of andere dingen. Jouw liedje is nu uit en laat anderen nu maar fluiten. Lieve Piet, wij vergeten je niet. Oh, mooi, hé. En wat doen we nou? Begraven. Zonder roer. Dat wil ik net zien. Dat dood dat maar. Goed, met je dood dan maar een kruis voor op het graf. Als Pier het gat dichtmaken had, luidde er nog wat stenen op als versiering. Hij is nog maar krekkleer, of daar komt Marieke al aan met een mooi houten kruis. Wat hast er op skreun? Hier ligt Piet, zoals je ziet. Maar dat klopt het net. Hoe zat het? Nou, zoals je ziet. Maar dan zocht hem om eens net. Oh nee. Maar dan verhoor ik het wel. Wacht je maar. Zo, nou klopt het wel. Hier ligt Piet, zoals je niet ziet. Oké, dat is beter. Hé, is mij zeker weer thuis. Zie maar. Ze is in de galerie mijn klant. Oh, ze komt de poeten. Marieke, daar bist. Ik hier om die zocht. Oh, sis, hast door dat kistje, jongen, dat in de galerie stier, maar die boomwol erin. Ik zoek dat beeldje van meneer de Jong erin van en ook ken ik er niet in dat kistje net meer vinden. Maar hast je het, jongen? Ja. Oh, nou, gelukkig. Ik wie al bang dat ik het kwijt wie. Wij had broekt. Broekt? Famke, waarvoor? Voor de begrafenis. Voor de begrafenis? Maar... Ja, voor de begrafenis van Piet. Het spijt me. Oh, lieve. Ach, Famke toch.
Nou, dat is me ek wat. Ja, maar hoe moet dat nou maar, dat beeldje van meneer de Jong? Wat is het voor beeldje? Ja, ach, het is een beeldje van een vis. Nou ja, ons maakt er maar een oud krant omheen. Staat tot de visboer het ek. Sorry. Kom je hem dadelijk nog even zien naar huis? Dan krijg je hem nog een kopje thee, maar een stukje cake. Want ja, dat jet zou nou een begrafenis. Oh? Ja. Nou, hoi! Ja. De roente. De roente. Dat kan ik niet zeggen. De roente. Mijn mootje roente, een roente van Ben. Wij springen en doen je, maar het is je zin. Ja. Mastusjeresjen, wij maatje een roente, wij maatje een roente. Mastusjeresjen, wij maatje een roente van Ben. Wij springen, wij douchen, een roente van Ben. Wij maatje een roente, mastusjeresjen. Mastusjeresjen, wij maatje een roente, wij maatje een roente. Mastusjeresjen, wij maatje een roente van Ben. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog. Hè. Vies dit echt een leuke video? Op het Chiltje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Friese filmpjes zien.